Nijmegen heeft sinds deze zomer een eigen versie van het spel 30 Seconds. Bart van den Berg en Johan Verharen ontwikkelen het spel De Heien Montezegger. In dit spel komen 1000 typische Nijmeegse begrippen voor. Maar wat zijn nu die typische Nijmeegse begrippen? Nou, het zijn niet 1000 Nijmeegse begrippen. Het zijn ook Nijmeegse bedrijven, straten, wijken, scholen. Amateur, sportclubs, voetbalclubs. Voetbalclubs die niet meer bestaan. Cafés die er niet meer zijn. Cafés die er al heel erg lang zijn. Dus we hebben niet alleen Nijmeegse begrippen, want dat is natuurlijk voor 1000 heel erg veel. Ja, en ik ben natuurlijk ook een rasechte Nijmegenaar, dus ik kon ook nog wel wat verzinnen, zeg maar. Johan, bedenken eigenlijk van de spel, hoe ben je zo op het idee gekomen? Ik ben op het idee gekomen, ik was in Os aan het sporten, en, via mijn vriendin. En daar is iemand die had het spel voor Os gemaakt. Toen dacht ik van, dat kan ik voor mijn eigen stadje maken. En dat was in eerste instantie is dat Graven, omdat ik daar vandaan kom. Maar NEC supporter en ik dacht van Graven liep het hartstikke mooi. Ik denk dat moet ik voor Nijmegen ook doen. Ja, Bart Johan kwam toen bij jou. Wat dacht je toen je dat idee hoorde? Nou, het was nog lockdown. Dus we waren met allerlei dingen bezig. Behalve wat ik het liefste doe is natuurlijk met de Derde Kamer runnen. En het was eigenlijk een hartstikke leuk idee. En toen ben ik over gaan nadenken. Ik zei, nou, ik bel je van de week even terug. En toen begon het eigenlijk bij mij al meteen te leven. En ik denk van ja, dat is een schot in de roos. Dat is echt leuk. Dus vandaar. Voor wie is nu eigenlijk het spel bedoeld? Voor de Nijmegenaren. Heel simpel. Heel veel mensen denken van ja, maar ik ken toch niks van Nijmegen, dus wat moet ik met het spel? Ja, juist dan moet je het spel kopen, want dan leer je Nijmegen ook kennen. Dus. Waren er nou ook wel dingen die je tegenkwam dat je denkt, oh ja, dat weet ik zelfs niet meer. Zelfs Bart van den Berg, hart en nieren Nijmegenaar, dit wist ik niet. Ik heb het, toen het net gedrukt was, heb ik het met mijn gezin gespeeld. En nou, er kwamen dingen in voor, ook Nijmeegse uitdrukkingen. Dus het is ook echt leerzaam. Noem eens één woord waar je er nooit van gehoord had. Ik dacht suikerbuik of zo, dat erbij zat. Je kunt het hier kopen bij de Derde Kamer, maar er zitten ook wel weer goede doelen aan vast. Hè? Leg eens uit. Vind je dat oké? Ik zei natuurlijk. En hij had een supergoed doel en dat is voor NEC, hè? Ook mijn club al mijn hele leven. Dus dat is voor het standbeeld waar ze mee bezig zijn, de supportersgroepen van Frans Jansen en Seije Visser. En een stukje Knotsenburg carnaval wil ik er wel bij hangen, want ja, heel veel mensen uit de carnaval kopen ook zo'n spel. Ik denk nou, dat is hartstikke leuk en dan kun je natuurlijk ook heel veel woorden in vinden in binnen Knotsenburg. En in de decembermaand ligt het in de winkels overal, is dat een beetje de droom? Nou, ik heb liever dat ze allemaal naar de Derde Kamer komen, ook in de winter.